Kom mee naar buiten, allemaal, kom naar het Polderhoofdkanaal. Waard van de midje in Nijbeets is kinderen net omhinnen. Maar 4 uur wordt er zongen, want eindelijk kan het werk van het Polderhaatkanaal beginnen. Dat is een initiatief van Plaatsbelang Nijbeets. Die waren heel erg blij dat de opening eigenlijk een feit werd. En die hebben alle schoolkinderen echt gevraagd om daarbij aanwezig te zijn bij deze eerste actie die eigenlijk fysiek waarneembaar is in het kanaal. De voorstanders van de plan hadden lang wachtgematten op dit feest. Dat kwam vooral door de juridische strijd om de mogelijke gevolgen voor de natuur in het gebied. Het werk begint nou met het graven van de Noorder- en Zuidersluis. Maar ook achter de schermen wordt het werken. Dat we nu niet meteen moeten veronderstellen dat er enorme graafmachines straks in dat kanaal zitten binnen de hele afzienbare tijd. Want er zijn heel veel engineeringswerkzaamheden die gebeuren en die niet zichtbaar zijn. Dus als men nu denkt van nu gebeurt er nu eigenlijk wel wat, dan gebeurt heel veel. Maar ook heel veel wat je niet onmiddellijk ziet.